Genomineerd als Astrid Sportprijzen Sporter van het Jaar. Trudy Veenstra. Ik ben Trudy Veenstra, ik ben 24 jaar. Ik kom uit Rusteveen wij. Ik doe de sport triathlon. Dat beoefen ik in Drachten bij Impala. En ik kom uit van de eredivisie-wedstrijden van het team Kiani. Dit jaar ben ik tweede geworden op het Nederlands kampioenschap cross triathlon op Ameland. En zesde geworden op het Olympische afstand in Weert. En in het dagelijks leven ben ik fysiotherapeut in het ziekenhuis van Drachten. Ik ben begonnen met de 40 in Rusteveen en daarna is het voetbal ik altijd. En 3 jaar geleden werd ik terug een teamgenoot van Impala vragen van kom eens bij je trainen. En zij is dat wat ontstond en mijn vriend had ik aan triathlon. En die jaar is het eigenlijk steeds opbouwd, een beetje kort uitdagen. En nu is het een hele levenswijze waar we beide heel vol van genieten. We hadden sowieso een heel mooi gebied om hier te trainen hier in Noordoost-Friesland, vind ik. Alleen nog qua faciliteiten is er net heel vol. Ik train dan in Drachten. Verder is er nog een triathlonvereniging, dan mag hij eerst aan de grens staan. Er zijn wel een aantal wedstrijden hier in Friesland, wat dan wel heel mooi is. Maar qua trainen ben er net volle vereniging geweest die dan bij ons sluiten kist. En dat vind ik wel schande. Ik bewonder je wel elke atleet eigenlijk die zijn sport beoefent en met vol plezier en passie. Alleen nog het verschil is, denk ik, dat ik 3 sporten beoefen. En dat is het zwemmen en fietsen en hutrennen, wat dan de triathlon maakt. En dat zij zich focussen op één grote sport. Op sportniveau hoop ik gewoon alles eruit te halen wat erin zit. En dit jaar had ik gewoon heel veel moois gebracht. En ik hoop gewoon dat ik daarna in trouw bouwen kan en groeien kan. En op den duur ik de lange afstand van kan.